Ontdek de wraad en neem de tijd. Wij proeven Juno vast wat aan het vakantiegevoel. Want ja, hoe stiert de caravan of de boter eindzwaar na een lange winter? Wouter de Vries die zegt een soort ongelukken toch min onderhoud en die was kocht daar naar voor. Ja, en dat we dan toch hoe vakantie hebben na een vrachtreis van ongeveer 6 uur kwamen die Vonne en Roderick van der Meulen dit weekend weer op haar eindbestemming en dat is Anjem. Goeien, welkom bij Bient in een weekend dat we verslag doen van Oeral. En Miranda Werkman is voor u daar op Oeral. Wij hebben de hele dag Rijnhoorn. Hoe is het met jij eigenlijk? Bist ik voor het Rijnd? Het begon vermoedend met het wel mooi een heel soort Rijn. Toen dacht ik wel van, oh jee, maar ja, hoe gaat dat dan weer op zijn eiland? Het is, ik ben no time bedroeg. En krijg skiende de zinnen. Ik heb het echt gewoon lekker. Dus ja, dat is toch wel typisch Oeral, Roelof. Maar zorg de mensen daar lekker genieten daar op de betonning nevens mij. Ja, en wat zit hoe zij eigenlijk in het programma Shinlitten? Aasten dan ben ik op paard met een skilger. Een skilger die zelf werkt op commerciële basis met zeecontainers. Maar haar ging ik naar een vaststelling in, op en om een zeecontainer. En dan krijgt de zeecontainer weer een heel oor en nij gezicht. En Albert Jensma, ja, die kwam iets typisch oereltje. Aansmeer, Roelof. Mooie sfeer al, dat viel je al lekker in, dat Oeral. Ja, een soort mensen die dreamen ervan. Maar er binnen maar een peer die het echt ontwaren. Alles achterlitten en een vrachtreis maakt zien. Nou, Roderick en die Vonne van der Meulen, die sparen niet lang alles wat ze heen om mij haar boord de Grote Oceaan te bevaren. En Arroende Snijn zielden ze naar 6 uur de thuishaven van de Skons weer binnen. Ja, welkom. Wat moet het apart wezen voor Jim om gewoon hier rustig te zitten, net te dijnen. Is dat vreemd, Yvonne? Ja, dat is absoluut heel vreemd. Ik moet het in het Hollands doen voor jullie. Ja, dat mag. We hebben zondagnacht voor het eerst weer in een vast bed geslapen wat stil stond. Alleen ons lichaam wist het nog niet, dus we dijnen gewoon door. En midden in de nacht ben ik er 2 keer bijna uitgevallen. Nee, echt weer? En inderdaad, wij zijn gewend om 's nachts hebben we om de beurt wacht. 2 uur of 3 uur, al naar gelang de situatie. En dan vraag ik mijn man gewoon, wat doe jij in mijn bed? Want ja, gebeurde dat, Roderick? Ja, zeker. Ja? Ja hoor, dat gebeurt gewoon. Want je wien eigenlijk net welkom dus? Nee, ik ben hartstikke welkom. Het probleem is alleen dat zij verwacht dat ik op wacht zit. Ja. En dat ben ik op dat moment niet. Nee, ik lig daar lekker te slapen. Althans, dat probeer ik dan. Oké, nou, we lieten je in bed geheim even voor wat het is. Want we willen natuurlijk volle meer weten van die reis. Hè? Ik bedoel, het is eigenlijk krankjorum. Zij een heel hier haast voortwezen. Waarom komen we naar Nederland? Laten we gewoon even zien hoe dat begon. Even naar een kaartje wat wij maatje litten hebben. Nou, vertel maar waar we heen gaan. Harderwijk, nou, ja, dat gaat even rap Afrika. Dit is een heel stuk blauw. Ja, dat is 31 dagen en nachten als je over de Pacific gaat. Zo, nou, de Kaap, die wordt rond en dan... De Kaap der Stormen, die hebben we ook echt gehad. Stormen hebben we inderdaad gehad. Zuid-Afrika, dat is niet te filmen hoe de storm gaat. Binnen een paar seconden heb je een storm van 12 boven. Komt de berg afrazen, dat is heel eng. Ja, want je hebt natuurlijk een heel soort mooi maken. Laten we eerst even naar het begin, hè? Want waarom moest niet hem? Je ziet in Harderwijk wen je hem toen nog. Je hem in een bioscoop. Ja. Je hebt alles verkocht, alle geld wat je hem hierheen bij gezet. Maar waarom moest het? Het moest eigenlijk niet, maar ik vond het. We vonden het heel leuk. Ik vond het prettig om mijn vrouw mee te nemen op de zee, omdat ze daar beter werd. Want ze was ernstig ziek. Ik had veel astmaklachten, heel ernstig. En 10 jaar daarvoor zei hij van, nou Mop, hier heb je een boek. Ga jij maar eens even kijken hoe de hurricanes, de orkaanseizoenen zijn. En ga dat maar eens uitstippelen, want ik kon bijna niets meer. En we hebben gewoon 10 jaar lang de hele reis voorbereid en uitgewerkt. Maar puur voor je eigen gezondheid dus? Voor haar gezondheid. En ook, en voor mij was het van, ik vond dat ik voor mijn 65ste dit gedaan moest hebben. Omdat? Omdat na de 65ste om me heen, iedereen overleden was. Ja. En dus het weer een soort van... We dachten, willen we gedaan hebben. Nou kan het nog.
Kom, wat doe ik even in die reis? We hebben maar een paar minuten, dus die size hoeden, of die size, size hier, dit zitten we in de helling. 6,5 jaar, ja. Pak er eens even wat moois uit, want we hebben foto's bijvoorbeeld, maar neem u eens even mee op een verhaal waarvan je zegt, dit zullen we nooit weer vergeten. Ja, dat is gewoon in Suvarov. Suvarov was het prachtigste eiland. Waar is dat? Een Zuidzee-eiland, een stipje ergens in de Pacific. Ver weg van alles. En daar hebben we gezwommen met de mantaroggen. Dan ga je met je rubberbootje de oceaan op. En dan spring je in het water in en dan hoop je de mantaroggen tegen te komen. Die zijn 6 meter lang en 4 meter breed. En dat zijn, hij noemt het de rulers of the world. Ja, dat is een hele grote beest. Het is gigantisch. Het is zo heerlijk rustig. Zo bijzonder. Zo bijzonder als die beesten op je afkomen. En ze kijken naar je, want zij vinden jou ook bijzonder. Ja. En ze gaan dan keurig netjes om je heen. Het is ongelooflijk. 6 meter groot, het is onvoorstelbaar. Je kan het haast niet vertellen. Maar dit ben vriendelijke best, maar ik lees zeker op je blog, wat je hem schreeuwt, dat je wel eens een onvaring met haaien hoort. Ja, zeker weten, zeker. Maar een haai mag je niet laten zien dat je bang bent. Maar heb je wel echt wel eens zwom, wielst er een haai dichtbij? Jawel, de eerste keer dat ik deed, ik had me echt getraind van als ik een haai tegenkom, moet je rustig blijven, denk eraan. En ik steek mijn flipper, ik zat achter aan boord en ik steek mijn flipper in het water. En toen kwam er zo'n haienkop meteen als eerste. Wow. En toen dacht ik wacht even. Ja. Maar ik ga heel vaak snorkelen en ik heb mijn onderwatercamera bij me. En ja, dan denk ik kom die haai dus tegen. En dan denk ik van ja, als hij me echt wil hebben, begin ik niks tegen. Nee. Als hij me wil bijten, begin ik niks tegen. Ik kan beter foto's van hem maken. Ik heb schitterende foto's van haaienkoppen van op deze afstand. Ja, prachtig. Je moet, als er haaien zijn, moet je ook altijd zorgen dat er nog iemand anders bij je is die niet zo goed kan zwemmen als jij. Oké. En dat had hij dus altijd. Ja, want dat is wel even een dingetje. Je hebt zitten size heel hier op een lip. Is dat goed, Gon? Ja, hoe is dat om zo dicht bij elkaar te zitten? Wij hebben daarvoor hebben we 30 jaar samen gewerkt, samen geleefd. We zijn al eeuwig getrouwd, bij wijze van spreken. Ja. Dus, van de volgende week 47 jaar, dus het gaat ja, wel dus lukken. je bent gewoon, dus dat dit is echt echt een goed huwelijk. Ja. Hey, en dan even, toch als een soort van afsluiting, je komt dan waarom in Nederland naar size en heel hier. Wat is nou hier apart? Wat is verhoren? Waarvan denk je? Sorry, nog een keer. Wat denkt u nu van in Nederland? Wat is hier nu? Wat is het vreemd? Aan de ene kant is prima. Ja, wat er vreemd is, de tijd is uiteraard vooruit gegaan. In die 7 jaar, bijvoorbeeld vandaag wilden we kijken voor internet en televisie. Dat is helemaal anders dan 7 jaar geleden. We lopen een beetje als ik loop zo te kijken en zit te kijken op internet van jongens, wat is er? Dat is genoeg hoor. Er is zat. Maar heel veel keus. Ik kom er nog even niet uit. Nee. Heel veel keus, heel veel regels. Maar je kijkt ook heel kritisch naar Nederland. Ik vind dat er best wel in de landen waar wij waren. We waren bijna 2 jaar in Maleisië en ook een aantal maanden in Indonesië en Afrika. Daar zijn geen eenzame oude mensen. Die zijn helemaal bij de gemeenschap betrokken. Ja. Families gaan met z'n allen barbecuen. Vader, moeder, alle kindjes, neefjes, nichtjes. Maar ook die oude oma wordt meegesleept. Als er iets heel speciaals in de tempels is en je moet 200 treden op, dan wordt oma gewoon gedragen door een aantal mannen. En dat vind ik fantastisch. Dat zie je hier niet gebeuren. Dus inspiratie voor hoe het eigenlijk wezen kan in Nederland. Ja, vind ik absoluut. Nou, je hebt nog volle meer te vertellen. Dat boek, dat komt er hè, van de blogs. En dat kunnen mensen al hiernaar lezen. Ja. Bedankt en welkom in Friesland. Dankjewel. Ja, geniet van Nettegouw weer voort. Ja, wij zullen weer eventjes naar Skilge, naar Miranda. Want Miranda doos op stap met een Skilge die nog neer bij een vaststelling west had. Dat liep het mij vrij wat apart, want Oeral is toch echt Oeral op dat eiland. Maar kind dat je daar niks aan mooi krijgt dan? Ja, dat kind dus, dat je dan nog neer bij een Oeral-vaststelling Westhaven. Monique Klein, zij runt met haar man transportservice te Schelling. En zij zwaar het voor de logistiek op dit eiland, voor het festival. Dus eigenlijk, ze werken het wel voor het festival, kun je zeggen in die zin. Zij zwaar het ervoor dat al die dingen die nodig binnen voor de artiesten en om eten en om materiaal, dat te plak komt in containers. Dus zij hebben het echt smoordruk deze weekend. Nog neer bij een vaststelling West. En toch liep het mij leuk om dan met haar naar een vaststelling te gaan. Want er
is hier de vaststelling origami. En die is in, op en om een container van een Franstalig zeilschip. En dat zeilschip zei van ja, wij willen eigenlijk zien dat we die container, die het symbool staat van mobiliteit, die het oerl op een vracht komt, alle talen spreekt, dat we die een nieuwe invulling aan kunnen. Een cultureel-artistieke invulling. Nou, die twee vragen beziek ik bij elkaar te brengen in de volgende reportage. Het zijn 3 weken druk eigenlijk. Voor die tijd, tijdens oerol en na oerol. Dan moet alles weer opgeruimd. Kun je hem wel even missen? Het zal wel moeten, denk ik. Ja, het mag eigenlijk wel, ja. Ik breng haar weer om, Haas, ja? Nou, werk ze, hè? Ja, dankjewel. Hoi. Hoi, hoi. Wij gaan naar de vaststelling. En dat wordt je eerste keer, hè? Ja. In al die jaren nog nooit op een oerol vaststelling Ik ben geweest. nog nooit op een voorstelling geweest. Geen tijd voor. Geen tijd voor, nee. En nou bel ik en dan zeg je van, ik ga maar. Nou maak ik tijd voor. Nou, wat leuk. Ja. Ik vind dit dus al magisch. Dat we zo zitten. Of denkt wat dokter in de rij? Nee, dat valt wel mee. Ik ben benieuwd wat er gebeuren gaat. Sono pago un'entrata para entrar en el sello. El pueblo argentino indudablemente está sediento con It's big concentration, this show, because everything is the one false step. It's bye bye. Yeah, we were worrying a little bit about No, you. but then it's all control. It's my job. I do this since I'm 2 years old, almost. It's like a conversation, like a dance with the object. It's your partner. Yes, it's my partner. And I love my partner. Okay. It took time, but... En? Die eerste oerolvaststelling. Geweldig. Ja? Ja. Waarom? Voor herhaling verder, of Als het tijd is wel. dit is wel, ja. Hij heeft een leuke maskoft aan. Inderdaad. Nou, Tegen bedankt. dat stekken we hier in de boezem. Oké, bedankt. Ja, leuk even. Van die vreemde eigen die dan naar zo'n festival sjorren. Hey, ik zag dat je op de betonning bist. Wat gebeurt er op dit stuit? Op dit stuit Jerk aan de ene kant poëzie en achter mij speelt het nou de band. Dus er is hier muziek, je kunt hier eten en drinken. En er is echt wel zin dat de organisatie luisteren heeft naar de mensen die zeiden van ja, wij voelen het wat net een echt festivalterrein. Ze hebben het oors onkluid dit hier, de luid nou ik zo'n. Mensen zitten hier lekker in Cincy. Je wordt wel controleerd als je binnenkomt. Je mag net zelf je eigen eten en drinken meenemen. Maar ja, dat is dan zo. Er is hier dus muziek, maar er is ook ruimte om na te denken over het festivalterrein van de toekomst. Hoe kan dat energie-neutraal? Of ik zie je naast me bijvoorbeeld een kartonnen tent staan, de cartent. En dan wordt de jongen toch van hoe wij machinaal dat letter op een oren, of letter, dat moet eigenlijk zo gauw mogelijk, op een oren manier al je invullen kunnen. Dus dat is de betonning, Roelof. Heel gezellig. Hartstikke mooi. Nou, we komen haast weer bij die. Waarom? Ja, de vakantie die komt eraan, gelukkig. Dat is de laatste weken dat wij maar bient onder de gong binnen. En ja, en heel het meesten die komen dan maar die caravans en maar die boten komen ze dan weer
Ja, wat maken we ermee? Moeten we uit de stalling? Hoe is het ermee? Nou, Wouter de Vries, daar heeft zei van, nou, daar wil ik wel wat over vertellen. Want ik heb in mijn werk, als oud politieman, heb ik vaak zien dat toch misging met caravans. Ja. Ik heb even een filmpje van die. Okay. Gong dat ongeveer samen is. Was het even zien? Ja, bam. Dit is toch de nachtmerrie, hè? Ja, dit is net best. Nee, maar is dit wel eens mooi maken? Ja, we hebben het in Zuid-Frankrijk. Ik heb het persoonlijk in de privé-tijd het mooi maken. Okay. Dan auto's voorbij vliegen, maar dat ook ben vervolgens bij Orange de hele zaak hoe de koplei, Ineberm en de klein hoe de autoroutes dan. Maar in mijn werk ga ik het ik een paar keer mooi maken. Ik mooi explosies, dat de gasleidingen net goed binnen. Maar ik bij grote controles dat op een gegeven moment de kogeldruk net goed wie, de bandenspanning net goed wie, geen rijbewijzen, geen kentekenbewijzen, nou geen al je maar terug. En dat soort zaken. Ja, we zitten nu in de tijd dat mensen voort maar de caravan. Of misschien een caravan of een boord omschaffen willen. Ja, dan is misschien een paar tips van de tijd. Dat is zeker handig. Maar Roderick, want jullie zitten natuurlijk ook met die boot. Gingen jullie weg en er kwamen ook andere mensen tegen. Vaak meegemaakt. Slecht onderhoud aan de schepen. Vreselijk. Ja? Vreselijk ze nu en dan. Maar ook mensen waardoor hun boot gewoon verdwijnt. En waar je nooit meer wat van hoort. Dat puur door gewoon niet goed erom denken. Puur, geen goed onderhoud. Nee. Niet nakijken. Gasontploffingen gebeurden. Het is echt, het is dramatischer nu en dan. Okay. Nou, Wouter die heeft datzelfde gevoel. En Wouter ook eens even naar een specialist op het net van caravans om te zien van wat keer dat dan als die uit de stalling komt om dat goed te doen. Nou, dit even zien. We komen natuurlijk trots zien dat mensen de banden nog wisselen moeten vlak voor de vakantie. Het is vaak de reden dat ze uitdrogen binnen of wat iets met profiel aan de hand is. Remmerij wordt helemaal uit elkaar hellen. En bij mij zie je de rems gewoon skin en zo zorgen we naar de lagers of die goed binnen. Wat we vaak zien komen dat mensen wetter in de caravan staan liggen. En dan bevriezen de boilers wel eens. En de leidingen van het wetter wordt vaak smarrig. Ja, naar je caravans, nou, je kan daar dik op zo'n je zeggen. Of? Ja, maar er zijn natuurlijk ook nog meer dingen bij hem denken moeten. Je moet er natuurlijk net de volle belading meenemen. We hebben hier bijvoorbeeld een grote ruimte waar je al je spul in pakken kennen. Ja, dan meesten nemen fietsen mee. Ze nemen jeerappels en een kratje bier mee. En dan is de late gewicht gauw vol. Je moet er natuurlijk net een te grote kogeldruk hebben. Dat is de druk die op de auto komt. Het gewicht op de kogel van de auto. Ja. En dat kan gevaarlijk wezen, met slingeren en dat soort dingen. En je moet er natuurlijk de gewicht net oorladen, want de band kan maar zoveel gewicht hebben. De caravan is hier uit de werkplaats voor je. Caravan gaat maar naar huis. En waar moeten de mensen dan op letten? Nou, wat belangrijk is om jaarlijks altijd te controleren, is of de gasslang ook scheurtjes heeft. Wat daarnaast heel erg belangrijk is om de gasfles altijd vast te zetten in de dieselbak en nooit los in de caravan te hebben. En als je gaat rijden, ook altijd de gasfles dicht hebben. Dus gewoon altijd dicht draaien, gewoon met de hand, dus je handvast dicht is. En in heel veel landen is het zelfs niet toegestaan om een open gasfles te hebben in de dieselbak. Dus let daarop. De risico's zijn dat er een gaslekkage kan ontstaan. Dat kan in de dieselbak zijn. Maar dat kan ook in de caravan zijn en dat gas zich gaat ophopen. En ja, dat er een vonk bij komt en dat je toch een gasexplosie kunt krijgen. En dat moet je zien te voorkomen. Ja, wil je nog meer weten, dan kun je op www.rdw.nl even zien, want er staan nog meer tips op. Eventjes toch nog een punt wat je vaak jaren, en dat vind ik dan nog vrij schokkend. Koolmonoxide, die vergiftiging die het meestal dan krijgen, toch of de kachel of de koelkast. Ja. Daar hebben we nog niks hoe jet, maar hoe zit dat daar nou? Nou ja, ik zie er net nooit, maar in principe jet het zat er weg dat wanneer de caravan in onderhoud is, dat ze daar ik nog zeggen, maar we hebben ik ook staakcaravans, we hadden ik ook boord, dat het ik niet voorkomen kan. Dat vind ik persoonlijk eng. Had ik in een staakcaravan kom, het is wat ouder, denk ik. Ja. Nou, het is wat Jan Kees Toxopeus ik zei, dat is ventilatie. Ventilatie is heel belangrijk. En gewoon zwaar je dat gewoon de zaak goed controleerd wordt. Elke keer weer lid er even in een agent die er verstand van heeft. Maar wat is dat toch, dat mensen dat niet door? Is dat gemak dan? Ik denk dat meer gemakzucht is. En het zal al je wel kloppen. En de gasfles is krijgt nee, of die een perie nee. En die slang die hoort het nog wel even. En zo juist het maar caravan controllers in principe. Dat mensen nalatig binnen. Dat mensen denken van nou het zit al je wel goed. En alles is wel clear.
meer. Maar bezoek het elke keer voordat je op reis gaat, want het is net niks. Ja, je wil net degene wezen die het onder route Soleil stiert mij, nou wat heb ik eens een keer zien, als die de caravan daar in het onderstel stier 4 meter verder. Dat is natuurlijk echt... Oh. Ja, nee, werden mensen heel erg om denken, maar met name die naar een caravan of een caravan capeje willen, zorg goed naar de gewichten op de kentekenbewijzen en op de rijbewijzen en op het oude kentekenbewijs van de auto. Ja, voor rijbewijs stiert het natuurlijk net. Maar dat ze daar goed naar checken, wat mag mijn auto loeken, wat kan mijn auto loeken, heb ik een B nodig of heb ik een BE nodig? Ja. En die informatie, ik kan al hier op de RDW vinden, ik kan bij de ANWB vinden, maar ik kan alle gewichten invoeren en er komt wel een oplossing uit van, ik moet een rijbewijs BE omdat ik deze caravan cape. Oké. Nou, dat is maar gerust het, maar al die Friesen in ieder geval die kant op gaan, dat ze dit zeggen, komt het goed. Wat ik gemist heb in het verhaal, dat is dat gas zwaarder is dan lucht. Dus dat het altijd ergens onderin blijft hangen. Ja. Daar moeten ze op letten. Daarom is die ventilatie bijzonder belangrijk. Ja, het zakt naar beneden. Ja, het is, mechanisch. Wij slapen in de bootlaag. Dus dat is gewoon best heel spannend. Oké, nou dat is een extra tip. Bedankt in ieder geval voor de boothouders, bezitters. Ja, wij zeggen weer even op het Oerol Festival bij Miranda. Ja, want er is nog iets typisch Oerols voor u. Dat zou het in ieder geval. Maar wat is nou typisch Oerol dan? Nou, Roelof, typisch Oerol is dat je op je fiets stappen, het eiland oerginnen en net precies weten wat je te zien komen kunnen. Albert Jensma die dat ik. En wat kom je dan te zien? Dan zit er ergens op Oost zit Ian en die zei, nou, je kan wel even bij u mee, want wij zijn bezig met de sketch van het ideale dorp. Dus een vaststelling keer in zonder kaartjes. Dat ideale dorp, daar gaat het dus oer. En de bezoekers die krijgen een roenleiding. En die binnen tagelijk ik onderdeel van deze plan van Theater Tijg. En let even op de gele hesjes. So, then you'll come in. Yeah? Yeah? Okay. Yeah. That's good. Because you have to wear some safety clothes, of course. Okay. Yeah. And please take one helmet and you can adjust it. It fits perfectly. It's too small a little bit. I can make it larger. I think that's too small, yeah. Okay. We propose the ideal village, the ideal place to be, and we are looking for candidates to become new villagers. Oh, je hebt een groene wilde. It's okay? Hoe besluit je nou dat je naar deze voorstelling gaat? Er gebeurt wat, dus dat vind ik wel leuk. Ja. En een gekke omschrijving gewoon. Gekke omschrijving, ik denk wat zou het worden? Ja. Verrassend. Ja, verrassend. Ik weet het niet. Sorry if you had to wait a bit. Thank you very much for your patience. Wonderful. One by one, step inside. Yeah. Really consciously, you're entering a completely different world. I see some of you have their jackets and blouses opened. Well, that has a meaning here in our village. When the jackets are closed, that means that you are married or at least in a relationship, or you're not in the mood for something. So if you're unbound, if you're single or you just want to have some fun, then you can show your blouses or jackets open. All right? Yeah? Maar je doet het nog ook, hè? Dat is het leuk. Ja. Everything, as you see, is within walking distance. There is no better location for housing, education, work and leisure for every stage of life. Bei uns im Dorf ist so schön und jeder hat Freude. Da will gar keiner gehen, da gibt's nur liebe Leute. Unbelievable, really, thumbs up. That was really good. If you sing it that way down in the chapel, it will sound unbelievable, really. Try it out then. Walk around, have fun, look at everything, and maybe we will soon be neighbors. I don't know, I would take you immediately. You look so friendly, but it's not my decision, unfortunately. Thank you for being here. Have a nice day. Tschüssi, pussi, papa. Yeah? Ciao. Oké. Ja, dat kan niet zeker. Ja, leuke gele hesjes, Miranda, zeker. Ja, morgen dan bist er nog. En wat kunnen we dan verwachten?
Nou, morgen stappen zowel Albert als ik beide een bootje op. Ik ga op paard met rederij Lampedusa op een boot die ik echt door vlechteling broekt is. Ik ben heel benieuwd hoe dat wezen zal. En Albert stapt aan boord van een wetenschappelijk schip wat ik onderzoek doe. Dus we flitten een heel lietspietsie het eiland morgen. Oké. Ja, het ruime sop kiezen. Dat zijn mensen die hebben hele goede ervaringen mooi. Tegen dank. Bedankt dat je hem de wien en dat ik Wouter. Ja, jou dank voor het zien en ik wens je nog een hele mooie joenvierder. Pas op de mond zitten. Oh, ik zie het even op. En morgen in Bient hebben we programmamaker Bart Kingma. Hij zal 4 nachten lang interviews aannemen op Vlieland. Nou, die ene van het Ienommes. Oh, die van de... Oké.